Hoe vond u de Veteranendag? Ik vond de belangstelling heel groot, dat heb ik nog niet meegemaakt. Ik ben verleden jaar hier geweest, maar dit was overweldigend. Ja. U komt ieder jaar hier? Ik kom al ieder jaar, ja. En waar heeft u zelf gevochten? Ik heb gevochten in Nederlands Nieuw-Guinea, bij de Papua's. Veel patrouille gelopen, maar toen deed je meer verkenningen. We moesten de bush in en dan moesten we verslagen brengen alleen maar. Het was dus geen vechten, maar verslagen uitbrengen van hoe de mensen leefden, waar ze leefden. Bijvoorbeeld in de Afvalgebergte, daar had je heel lange mensen en dan kwam weer in een ander gebied, had je Pygmeeën. Ja, en dat was weer een heel ander volk. Ja, en die verslagen moesten we uitbrengen waar ze van leefden. Of ze ook gewoon trouwden, zoals in Nederland zou ik zeggen. Ja, ik heb er een geweldige tijd gehad in Eikenwaard. En hoe lang bent u in Nieuw-Guinea geweest? 1,5 jaar. En welke tijd was dat? Dat was in 1957 was ik daar. 57 tot 59.